Hoi beste kijkers en welkom bij een nieuwe aflevering van Minecraft hier op Groen NL Gaming. Ik ben Michael en ik ben hier samen met Chantal. Hoi Chantal. Hoi. Dit is een nieuwe map die wij gaan uitproberen. Het heet een Mynesia, het is een adventure map. En het klinkt alsof een bekend horrorspel, maar dat is het waarschijnlijk niet. Waar het op gebaseerd is waarschijnlijk. Maar ik zie die hier op een kist staan, ik weet niet waarom. Daar had ik gewoon zin in. Ja, even kijken wat erin zit. Hè. Tips en regels. Ja, de regels kennen we vast wel. Een zwart gat. Als jullie de regels willen lezen, dan kan je gewoon de video pauzeren natuurlijk. Want op zich hebben wij die regels al gelezen. De tips, Ja. ja. De tips komen wij er zelf wel achter waarschijnlijk. En anders maar niet. Doep. Maar gaan we eerst tutorial doen of gaan we gelijk beginnen? Ja, we gaan een tutorial doen, denk ik. Ja? Ja. Wat Ja. Oké, hier staat tekst. Double jump, oké. Okay. Sprint. De sprinten, dan spatie. En de sneaken. Dan val je niet als je op een rand staat. En ik val dus. Oké. Okay. Nee. Ik zou de gat niet eens. Oké. Okay. De volgende komt hier weer. Jammer. Ik weet niet of je dat op het tapijt moet staan. Maar... Nee, ik vertrouw het niet. Klik nou maar. Als dat tapijt is. What the fuck? Mike. Oké. Okay. It's quite dark in here. Here, take this. Nou, ik vind het niet leuk. Ja, wat is dit? Een kist. Een kist. Een warp key heb ik. Plaats de sleutel op een ijzerblok. Okay. Zie je hier ergens een ijzerblok? Even voor je neus. Daar. Ja. Oh, zo. Goedemorgen. Zo, you can stand on top of ladders. You can also stand in the middle of a ladder while holding shit. Oké. Je moet waarschijnlijk op die blokken springen wat daar rechts voor je staat, denk ik. Auw. Ik weet het al, denk ik. Je kan er gewoon bovenop staan en die kist openen. Oeh. Gewoon bovenop staan, op de ladder. Ik heb een epische disc. Ik kan gewoon bovenop staan. Ja, maar ik snap het niet. Wat snap je niet? Ik snap niet hoe je daarop moet staan. Oh, zo. Nee. Maar ik weet al waarom. Wacht, laat maar nog één keer proberen, oké? Okay? Ik weet niet wat dit voor blokjes wat hier staat. Ah, perfect. Ik heb een disc, maar ik weet niet wat ik daarmee moet doen. Volgens mij moet je hem daarin doen. Oh, een epic disc, oké. Okay. Dan. Enjoy! Oké. Okay. Ik hoor de muziek die je nou... Als, ik hoop dat je die muziek hoort, in ieder geval. Hè? Huh? Ja. Yeah. Die muziek die hoor je niet of wel? Jawel. Oké. Okay. Ja, het is toch wel van Amnesia, die muziek. Er stond er nou een tekst? The only block you can break in is the netherrack. Reddish stone. Use the pickaxe to move the substance. Oké. Ja, oké. Ik zie dat niet eens. Niet goed tenminste. Oké, okay, dus dat steen mogen wij weghalen. Ja. Oké. Okay. Ik kan op houten knoppen schieten. En pressure plate, oké. Okay. Denk het nou goed? Nee. Wat de fuck. Wow! Auw! Waar kom je Mike? Nou? Ja, waar kom je nou? Terug. Waar terug? Ja, maar in het begin weet je wel, bij die kist met die tutorial en die easy knop, weet je wel. Oh, oké. Okay. Nee, ik ben nog in die dingen. Ja, ik wacht wat op jou. Oh, die tweede knop was een stenen. Daar moest ik op klikken, kom ik hier weer. Ja, je bent al terug. Oké, okay, daar hebben we alles gehad dan. Ja, maar ik zie jou niet. Niet, ik ben er gewoon. Hè. Je bent al zichtbaar. Ik loop nou naar... Oh, ik zie je weer. Ik loop nou naar het begin, zeg maar. Wat?
Okay. Gefluister herinner jij het? Heb je ooit afgevraagd waar je vandaan komt? Nou. Nou, volgens mij uit mijn moeder. Nou. Kan je in ieder geval zo te zien, ik zal hem uitkijken. Ik You zal. are adopted, you know as much by. But from whom? Geen idee. Nou, volgens mij ben ik niet geadopteerd hoor. Ben je dat? Ik ben gewoon achter jou, ik vind het helemaal niks. Je verleden zal je achtervolgen. Dan zegt hij jouw naam, oké. Ik heb niets gedaan! Je kan niet ontsnappen. Kijk, maar ik wil wel. Je zal de poort naar Ravenrock en dan binnen gaan en je dood zal volgen. Je moet, kijk, hoe staat hier nou? Je moet de trap volgen naar jouw lot. Nou, Bla bla. En alleen dan zal jij jouw ware einde tegenkomen. En dan zeggen wij van wat een rare droom. De tijd gaat een beetje snel voorbij. Waarom is er maar één bed? Maar Dan kunnen één we bed. niet slapen. Dan gaan we niet slapen. Maar, I want to sleep. Nou, waarom weg? Wacht even. Waarom? Weet ik eigenlijk niet. Iemand stuurde een berichtje, dus ik moest even reageren. Oké. Maar welke kant ben je opgegaan? Weg. Ja, waarheen? Oh. Zit daar niks? De linkerkant niet. Ik volg jou gewoon. Je ook niet. Het is op zich wel mooi gebouwd, vind ik. Ja, het is wel nice gedaan. En die texture pack is ook wel nice. Ik word er alleen een beetje creepy van. Ja, we hebben inderdaad een texture pack hiervoor geïnstalleerd. Die heet de My Ninja Resource Pack. En die zit zeg maar bij de map. In de map zelf, dus. Maar wij zullen de link van deze map zullen wij in de beschrijving doen. Ja. Als jullie hem dan willen spelen, kunnen jullie hem spelen. Ik zie daar een kist. En ik kijk hier naar buiten en ik zie een stadje. Ja, en ik zie hier een villager. Nee, mooi. En een hendel. Kom ik er zo aan. Ik zie zitten wat verborgen kisten of zo. Nou, er zit één kist en er staat iets van vis. Nou, ik zal even kijken. Kom maar ik ook. Beneden. Oh, hier komt al. Oh ja, villager. Ja, hij wil emerald volgen. Er zit een hotel of zo. Ik denk het. Een emerald voor redstone. Ik denk niet dat we die dingen nodig hebben. Ja, hier staat de kist. Het is een kok, staat er blijkbaar. Kleine keuken heeft het. Ja. Dat was dit. Vis. Oké. Okay. Dat is mijn vis. En je hebt hier een hendel. Hendels mag je toch kapot slaan? Ja, maar ik denk niet dat hij ook die hendel nog heeft. Zal ik het proberen? Oh, ik moet vissen. Oké. Dat was niet te bedoelen, maar ik. Oh, ik heb ook een. Wat? Loop jij voor? Mensen, ik ben gewoon heel gauw bang aangelegd. Let niet op mij. Hoofdstuk 1 heeft. Okay. Ja, maar waar moeten we vissen dan? We moeten vis van. Dan gaan we maar water zoeken. Wie is dit? Oh, Bertje! Oké, okay. Dus deze heeft blijkbaar paarden. Oh, fuck. Die hennen. Ik sloeg hem! Niet dat de paarden. Okay. Hij was maar af voor een boekenkast. Dus stom. Gaan we lekker? Oh nee, we hebben een sleutel nodig. Dat is Kijk, hier. Ik wou zeggen, hier is water, maar dit is hier. Wat is dit? Obstakelkoor. Dan moet je wel. We moeten waarschijnlijk een missie af hebben. Maar ik zoek water. Nee, ik zie ook nog geen water. Van een hoge berg. Als dat een berg is, dan. Ja, dat is een berg. Dat kan ik je garanderen, dat is een berg. Geloof me. Mooie vang hier. Nee, ik ga niet naar beneden, sorry, het spijt me weer. Beneden? Water! Waar wil je hebben? Ja, ik ben echt negen. Hier is een put. Kan die put naar beneden, ik weet niet of je dat bedoelt.
Ja, dat zei ik. Ik zei, oh, heb ik er één? Oké. Ja, we hebben geen licht, dus dan zal ik niet zien. Maar ik weet niet hoe ik moet vissen. Nou, je moet die hengel in het water gooien en dan moet je wachten totdat dat dingetje ineens naar beneden gaat. Dan moet je binnenhalen. Oké. Okay. Als het goed is moet je in het water ook van die bubbels zien langskomen af en toe. Dan moet je die vissen voorstellen. En wij moesten de helderheid van het beeld moesten we laag zetten, dus ik zie nou het water niet echt. Ja, ik zie het wel. Ik zet hem wel even snel op, helemaal dan, helemaal licht. Dus dan zet ik hem zo wel even uit. Want dan zie je echt niet of die vis hebt hoor. Ik zie wel wat. Ja, maar we moesten twee vissen of zo doen. En wat zijn ja, twee vissen. Dan moet je ze in de kist doen. Could you fetch me a fish or two? Hij zegt niet per se twee vissen. Nou, we gewoon twee vangen voor de zekerheid, anders kunnen we terug. Ik pak niet echt mijn hengel, denk ik, zo te zien. Ah, je moet er verder gooien, want bij mij deed hij dat dus ook, ging hij ook heel erg op het water. Maar... Nou, maar kijken of het werkt dan. Je weet, ik heb geen geduld, hè? Ja, ik ook niet, maar... Maar je hebt meer geduld dan mij. Dat wel. Ja, dan moet je binnenhalen. Het was net te laat, denk ik. Fuck. Ik was zo aan het praten dat ik die vis vergat. Ja. Ik zou wel die bubbels ineens naar jou... naar jouw dobber heen komen, dus ja. Naar jou, nu! Wat is dit voor vis? Puffervis? Ja, ik wil proberen met mijn vis hoor. Zit er lang. Ziet er vet uit. Hier moet je kijken. Zet ik mijn helderheid weer goed? Oh. Hoe heet die bij jou? Puffervis. Bij mij heet die gewoon kogelvis. Ja. En dan moet je hem in de kist doen, toch? Ja. Het is echt donker hier. En dan? Hij is weg. Nou, er zal zo'n hopper hieronder staan waarschijnlijk. Ah, thank you so much. Wat? We hebben nou drie vissen gekregen. Oh. Oké, en dan? Dat is lief. En dan? Misschien naar de stal of zo dan. Wat wil die meneer? Oh ja, die wou een emerald voor ding. Mogen hier wel in. Die paarden kunnen dan wel wachten. Try to tame a horse by right clicking it. Do this until the horse actually here. You take this saddle. Oké. Kom hier jij. Pak dit paard van. Nee? Stom beest, kom eens hier. Nee? Ik zit gewoon vast. Ja? Heb ik hem wel? Ik denk dat ik hem heb. Nou, dit beest dat wil niet of wel? Ja, ik heb hem. Die van mij. Ja, jij hebt hem ook. Dan moet je het eraf en het zadel erop zetten. Je hoeft ze niet af hoor. De shift is dat. Ja, weet ik. Kijk, hoe moest je dat precies doen? Oké, dus we moeten een paard hebben. Oké. En dan? Dus je moet met een paard hier naartoe dan? Dit punt. Open stevens. Je kan er toch gewoon overheen volgens mij? Of moest je hier in doen? Hier is wel een kist. Waar? In de stal. Met de name tags. Kom maar aan. Nametags kunnen we niet kijken. Ja, maar daar heb je weer een envel voor nodig, hè? Ja. Oh, maar jij hebt nou die nametag natuurlijk. Ik zie geen envel hier staan in ieder geval. Jij wel? Nee. Oké, ja, nou. Ik heb voor de rest niks. Kijk,
kan je echt niet overheen springen. Jawel. Kijk. Oh, hij ging net open. Vriend. Serieus? Ja, hij was net open. Heel goed. Nou? Nou is hij open. Ja, die stallen moesten openstaan. Dan gaan die paarden toch weg. Maar het is donker. Het is echt donker, ja. Start. Oké. Dan. Daar kun je overheen. Ja, ik ben wel verder, denk ik. Aan de kist. Ik vind het wel iets te donker. Maar ik heb een sleutel. Die een warenhuis opent. Okay. Is dat niet die ene met die ijzerdeur tegenover de paardenstal? Ja, waarschijnlijk is het die. Zo, was dat alles? Ja. Ik vind het ook iets te donker staan eigenlijk. Ik zit de paard alweer hier. Ja, ik zit vast. Waarschijnlijk hebben de paard dan niet meer nodig. Ja, misschien. Ik zit... Stomme knol! Waar ben jij nou dan? Ja, ik ben aan het kloten met het kutbeest. Sorry, ik ben gek op paarden, maar dit beest luistert niet. Zo, een sleutel maar... ja, ik denk deze. Volgens mij is dat die hoor. Ja. Die zit ook bij. Zit hier een... Ja, het is alleen een setje. Oké. Moet iemand praten, even kijken. Ik zie rook vanaf Stormport. Wat is een Texas sneller? Er staat van Stormport Village. I can see smoke rising from Stormport. I think you better go there and investigate. I have opened the gates, my easy Michael. Mount up and ride. Dus je moet op dat beest. Nu moeten wij naar een village zoeken. We zitten hier onder de kist. Ja, maar één setje. Van wat? Gewoon van arm. Ja, daar zitten fakkels in die. Twee fakkels. Ik heb er twee en jij hebt er ook twee als het goed is. Oké. Okay. En hier zit een set van armor in. Oké. Okay. En in deze kist die heb ik alleen gehaald als een drankje van genezing in. Oké. Okay. Dus. Pak jij die helm dan? Oh, mag ik de helm dan? Oké. Okay. Ja, even kijken. Projectiel. En die been of zo. Zo. Pak ik die schoenen en de chestplate wel. Oké. Okay. En het zwaard dan. Ik vind het goed. Ik vind het wel vet hoor, die armor. Jawel. Oké, ze moeten weer weg blijkbaar. Yep. Ik heb geen idee waar die stad is. Dus... Ja, ergens waar vuur is. Waar is het paard? Hier is mijn witte paard. Waar is de mijne? We moeten nog staan. Dus, Ja, ik heb die stomme knol al. Welke kant ben je opgegaan? Oh, daar. Een veller, is dat die? Veller gate? Okay. Ja, dan zou je die kant op moeten, want je moet naar die gate volgens mij. Nou, we zouden hierheen moeten, ja. Ik zie vrij weg. Kijk, wat is dit hier? Dit is een kerk of zo. Kun je misschien hier binnen kijken? Waar ben je? Blijf staan, stom ding. Dus ik denk dat dit een kerk is. Oh, dit is een barn. De water en dingen. Oké. Okay. Ik krijg een melding. Een melding? Ja, er stond iets. Er stond van... The water in the wells blocked by something. Could you try to figure out why? Better yet, bring me a sample if you please. Nou, dan gaan we het dan maar even doen dan. Dan weet ik al waar we moeten zijn. Dan moeten we in het donker gat zijn. Ik heb hier drie brood. Jij hebt geen eten, denk ik. Ja, die drie fish. Nou, toch wel. Deze fern is er niks in. Wat heeft deze man? Oké. Okay. Ik ben omhoog gegaan, oh daar al. Hoe heet hij nou? Wat? Hoe? Vaduw? Oké. Okay. Waarom heb ik een ei? Geen idee. Hierboven was niks dan. Nee, dat is ook niks. Mijn opslag. Ik heb dat brood hier nog. Welkom. Dus dan moeten we naar beneden, naar die... Ja, maar hier zat zeg maar die barn. Oh ja. Met heel gewoon met dieren. Deze pak niet open. Oh, iets leuks daarboven. Hier zit een anvil en een chest. En muziek.
zit vrij weinig in de chest. Hier is een name tag. Maar waarschijnlijk moet je. Ja, moet je enchantment level 5 hebben. Ja, klopt. Dus we zullen onze paarden laten. Is jouw paard naar binnen gelopen of is al mijn paard hier? Ik denk dat hij binnen zit of buiten. Maar de mijne is buiten. Zat er nog iets in de kist? Nee, die was leeg. Oké. Okay. Oh, maar ja, mijn paard zit binnen. Dat zie je. Waarom moeten ze dus naar die wel? Nee, deze kant. Waar? Hm. Oh ja, waar zit hij dan? Hier links toch? Ja, daar. Hier zo. Nou. Ga jij eerst? Kijk. Ga maar eens binnen. Ik zit nog een fakkel hier weg. Wacht. Kan ik hier plaatsen? Oké. Okay. Kunnen we toch naar boven? Ja, toch? Nou ja, toch wel. Toch wel. Hoe dan? Er is een ladder weg. Oh, je kan wel naar beneden. Oh nee. Ik kan mijn fakkels plaatsen, maar niet terugpakken. Fijn. Ik dacht, ik pak die fakkel terug en dan. Oké, moet hij hier wel uitkijken hier dan? Ja, maar je zit volgens mij, kunnen we hier nog niks. Zit daarin? Een flesje substantie. Oh, die hebben we nodig bij, bij die man boven. Ja, volgens mij wel. Dan heb, heb ik al mijn vakkers nou al verspild. Wat leuk. Ga maar eens kijken wat die man net te zeggen heeft. Waar zat hij ook al, hè? Waar is mijn knol? Oh, hier al. Bij het begingebouw. Kutbeest. Nou. Even kijken. Wat is hier, hè? Ja. Weet ik niet, één van die twee. Moet je die kist nog spelen? Wat? Ja, flesje substantie. Even wachten als we. Het is al erg kijken, oké. Okay. We hebben nu een map, als het goed is. Ja, ik heb ook een map. Oké, nou. Maar we moesten dus naar die dingen toe, hè? Ja, naar die stad, ja. Oh, wat is dit? Een bogenrange. Okay. Ik zie daar een gast, hij helemaal te trippen. Een gratis bogenrange. Er zitten wel pijlen in de kist. En hier zit een boog. Oké. Waar moet je heen zetten, die blauwe? Die blauwe blijkbaar. Kijk dit. Oké, ik heb een nieuw zwaard. Ja, ik ook. Oh, nou, we hebben twee zwaarden. Dat drie zwaarden in totaal. Dat was het denk ik. Waar moet die rent? Pak die pijlen wel even mee, hoor. Ja, ik heb er ook weer. Er zit een nieuwe boog in de ding. Oh. Ja, kijk, hoe is het paard hier? Hoe kan je nou? Ja, door die poort, denk ik. Oh, joh. Dat zullen we maar in de volgende aflevering gaan doen, denk ik. Ja. Blijven we hier wel even staan. Even zwaar te wijzen. Nou, beste kijk, dit was de Adventure Map Mynesia. En de volgende keer zullen we kijken wat er achter deze poort zit. Waarschijnlijk is een stad die voorbij loopt en dat soort dingen. Ik vind het op zich wel een mooie map op zich. Jij ook of niet, Chantal? Jawel, en hij is een beetje scary, maar. Ja, dat wel. Ja. Dus we zullen wel zien hoe dit loopt. Ja. Yeah. In ieder geval, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Houdoe. Houdoe.